De Nationale Veiligheidsraad buigt zich op dit moment over nieuwe maatregelen om de verspreiding van het coronavirus tegen te gaan. Il va de soi que quand la situation l'exige, immédiatement et comme prévu par la loi, les décisions doivent être prises au niveau national pour être immédiatement appliquées sur l'ensemble du territoire. We gaan live naar Bart Verhulst aan de Veiligheidsraad en dokter Erika Vliegen van het wetenschappelijk comité Corona is onze studiogast. We will be suspending all travel from Europe to the United States for the next 30 days. Amerikaanse president Trump laat geen Europeanen meer binnen in de States. Het inreisverbod heeft grote gevolgen voor de luchtvaart. Corona veroorzaakt een crash op de beurzen. De Brusselse BEL 20-index kent zijn slechtste beursdag ooit. En in de sportwereld is er grote verwarring over de afgelastingen van wedstrijden in het voetbal en het wielrennen. Het is 7 uur. Dit is het journaal met Annelies van Herk. Heel goeie avond, welkom. Wordt zo meteen het federaal rampenplan afgekondigd in de strijd tegen het coronavirus? Afgelastingen en maatregelen allerhande volgen elkaar nu in snel tempo op. Het zijn steden, gemeenten, gewesten, verenigingen, organisaties en bedrijven die initiatief nemen. Maar komen er ook maatregelen op federaal niveau die dus meteen gelden voor het hele land? Dat is de vraag en daarover buigt de Nationale Veiligheidsraad zich op dit moment. De raad is sinds een half uur bijeen op het kabinet van ontslagnemend premier Wilmès. De federale regering is daarbij, ook de ministers-presidenten van Vlaanderen, Wallonië en Brussel en wetenschappelijke experts. Het is duidelijk dat we nu in een andere fase zijn dan een aantal dagen geleden. Bon, we wisten dat we gingen moeten kijken naar hoe de evolutie op het terrein is. Maar laten we eerst naar de experten luisteren. Dus er komen wel serieuze maatregelen nog bij vanavond. Ik ga daar niet op vooruit lopen. Waarom heb je dat niet vroeger gedaan? Het is opportun om het nu te doen, omdat de experten ons ook maar op dit ogenblik daartoe alle redenen geven. Dus men moet zich aanpassen aan de situatie op elk moment. Bart Verhulst, goedenavond. Ja, ze zijn nog maar een half uurtje bijeen. Zijn ze er al uit intussen? Nee, de medische experts die hebben vanmiddag eerst de top van de federale regering ingelicht over welke maatregelen er nog bijkomend nodig zijn en op welke manier dat dan het beste gebeurt. En zo'n half uur geleden zijn dan de ministers-presidenten van Vlaanderen, Wallonië en Brussel erbij gekomen. En nu is dus wachten op die beslissing of we effectief overgaan naar het nationaal-federaal rampenplan. Maar het ziet er wel naar uit dat we dat zullen doen en dat we daar naartoe overschakelen. Dat kon je toch alleszins vanmiddag verstaan toen premier Wilmès ondervraagd werd in de Kamer. In het licht van de evolutie van de situatie op het terrein is het zeker niet uitgesloten dat er bijkomende maatregelen moeten worden genomen om de verspreiding van het virus verder te vertragen. Il va de soi que quand la situation l'exige, immédiatement et comme prévu par la loi, les décisions doivent être prises au niveau national pour être immédiatement appliquées sur l'ensemble du territoire. Ja Bart, zo'n nationaal rampenplan, wat betekent dat precies? Wel, het voordeel van dat plan is duidelijkheid, eenheid van commando. Alle beslissingen die moeten genomen worden, die worden dan genomen op één niveau, het federale niveau. En alle maatregelen gelden dan meteen ook voor het hele grondgebied. En dat vermijdt dat je een toestand krijgt zoals van de week, waarbij de federale regering het advies gaf om binnen evenementen met meer dan 1000 mensen om dat te verbieden. Maar waarbij het de gouverneurs en de burgemeesters waren die dat dan moesten beslissen. En dat leidde soms tot verschillende soorten van beslissingen. Onder meer N-VA-voorzitter Bart De Wever, een burgemeester van Antwerpen, die klaagde daarover. En hij vroeg een federaal rampenplan. Ook Vlaams minister-president Jan Bon van N-VA ook vroeg dat. Terwijl het net Jan Bon was, horen we, die in het begin van de week nog op de rem ging staan en vond dat het allemaal niet te draconisch mocht worden.
En als er dan zo'n nationaal rampenplan komt, Bart, ja, dan wordt alles landelijk beslist, hè, voor heel het land in één keer. Maar komen er ook nieuwe maatregelen dan? Wellicht wel. We weten nog niet welke, maar we horen wel dat het verregaande maatregelen kunnen zijn. Een van de dingen die ik gehoord heb is bijvoorbeeld evenementen beperken tot 100 mensen die aanwezig zijn. Maar ik denk dat de vraag die zich nu stelt is wat met de scholen. De roep om de scholen te sluiten die wordt alsmaar luider, bijvoorbeeld bij sommige artsen. Maar Vlaams minister van Onderwijs Ben Weitz die zegt dat is nu niet aan de orde. En dat is ook wat Vlaams minister-president Jan Bon hier daarnet zei. Wel, alle specialisten zeggen dat het geen zinvolle maatregel is om de scholen te sluiten. Omdat als je de kinderen allemaal naar huis stuurt, bij wie komen ze dikwijls terecht? Bij oma's en opa's die dan moeten zorgen, omdat we toch willen dat de mensen blijven werken. En ja, oma's en opa's zijn nu juist eigenlijk de meest kwetsbare doelgroep. Ik denk dat dat niet aan de orde is. Ja, welke beslissingen er precies zullen genomen worden, dat weten we dus straks als de Veiligheidsraad is afgelopen. We weten ook al dat ook de Vlaamse regering vanavond nog bijeenkomt, Annelies. Dankjewel, Bart Verhulst. En dat is allemaal stof om over door te praten met professor Dr. Erika Vliegen. Goedenavond, welkom. Diensthoofd infectieziekte UZ Antwerpen en ook lid van dat wetenschappelijk comité Corona. Ja, het is nu wachten op wat die federale regering gaat doen. Er komen misschien verregaande maatregelen aan. Wat vindt u dat er nu moet gebeuren? Wel, wat ik vind, en dat is wat mijn collega's en velen met mij ook vinden, is dat we waarover al een aanzet was gegeven in het begin van de week, hè, het afstand nemen van elkaar, dat we dat moeten doen, maar veel beter en eigenlijk gedragen in de hele maatschappij, in alle sectoren, veel duidelijker, dat dat ook geen advies moet zijn, maar dat dat ook heel veel radicaler eigenlijk wat moet zijn, want anders concreet? Gaat het niet werken. Wel, ja, als we... Dat zijn geen prettige maatregelen. Niemand vindt het leuk om het eetfestijn van de school af te schaffen of het optreden van de harmonie. Dus als we hier succes willen boeken, en dat succes is eigenlijk het verspreiden van de verdere overdracht van dat virus in de gemeenschap, te verminderen, als we dat willen doen... Ja, dan moeten we dat eigenlijk met z'n allen doen, met een voldoende groot aantal mensen en in allerlei sectoren. En dat gebeurt meestal niet echt op heel vrijwillige basis. In Nederland bijvoorbeeld hebben ze nu gezegd geen bijeenkomsten meer met meer dan 100 mensen. Is dat een richtlijn? De fetiche van die cijfers, dat is een beetje moeilijk. Hè. Nog gisteren en eergisteren was het 1000 niet, maar 998 wel. Ja, zo werkt het niet in de virale wereld. Dat is maar natuurlijk, het aantal heeft... size matters sometimes. Ja. Het aantal heeft wel een bepaalde betekenis. Omdat natuurlijk, met hoe meer dat je bent, hoe meer dat je dat lokaal dat niet gaat aankunnen. Want waar gaat het eigenlijk over? Over dicht bij elkaar zitten, mogelijkheden tot overdracht, mixen van verschillende generaties, onvoldoende verluchte ruimtes. En dat is natuurlijk allemaal meer waarschijnlijk als dat een grote kindershow is in het Sportpaleis bijvoorbeeld, of in een grote zaal, dan als dat een etentje is, een tijd tot tijd in een restaurant. Dat is natuurlijk, daar zit een verschil op, dat moeten we erkennen. En alles gaat erover waar zit het grootste risico op meer verspreiding van het virus in de gemeenschap. Dat is het punt eigenlijk. Mm-hmm. Maar ik hoor u toch ook ergens zeggen van er moeten toch dringend wat striktere maatregelen komen. Is het allemaal te laat nu? Too little, too late? Niet per se te laat. Hè. Dit zijn ook geen maatregelen die je kilometers op voorhand kan doen, want dan gelooft niemand daar ook in. Maar u weet zelf hoe het gegaan is. Na de krokusvakantie hebben we een hele grote toevloed gehad van besmette reizigers. Die hebben het virus eigenlijk in ons land binnengebracht. En nu zien we dat eigenlijk aan een lager tempo, maar dat kan heel snel versnellen, zich begint te verspreiden. Mm-hmm. En ja, dit is nu moment, wel tijd om absoluut, te doen. Dit is want, nu, ja. dit zijn, nu klikt het, nu tikt de klok. Ja, want uw collega-virologen hebben toch ook gezegd, alle evenementen afgelast. Daar schaart u zich achter. Ja, helemaal. Ja, absoluut. Ook om eenduidigheid te hebben. Dat is ook voor bijvoorbeeld burgemeesters ook veel makkelijker. Want anders, dat is eindeloos. Hè. Mm-hmm.
Je komt jezelf tegen als je daar beslissingen moet innemen. En uiteindelijk is het ook veel eenduidiger. Alle evenementen waar mensen bij elkaar komen en zeker waar jong en oud bij elkaar komt. En dat is heel vaak zo in het verenigingsleven. Ja, ja. Nu, die duidelijke richtlijnen zijn er op dit moment nog niet. Of toch niet verder gaan dan die 1000, zal ik zeggen. Maar intussen zijn er wel heel veel verenigingen, scholen, organisaties die zelf allerhande initiatieven nemen. En we gaan eens kijken, want er is een school uit Oost-Vlaanderen en die hadden een eetfestijn gepland, maar die hebben daar een creatieve oplossing voor gevonden. Gaan eens kijken. De directeur op bezoek in het vijfde leerjaar met belangrijk nieuws over het eetfestijn van morgen. We hebben het eetfestijn een beetje veranderd. Het is niet afgeschaft. Wie dat er eten besteld heeft, die kan het komen afhalen. We hebben alle alternatieven op een rijtje gezet. We konden het aflassen, we konden het verzetten naar een nieuwe datum. Maar de reservaties die we binnen hebben, die wilden we echt wel behouden. Dus dachten we misschien gewoon afhalen en dan of leveren aan huis. Dat misschien wel de beste keuze was. Wegen en wegen dus. De adviezen rond corona tegenover de inkomsten uit zo'n eetfestijn. Drank, de taartjes die verkocht worden, die zijn geannuleerd. Die zullen we niet hebben. Ik denk dat we aan de helft van de opbrengst zullen zitten. We gingen nu de opbrengst van het eetfestijn gebruiken voor extra techniekmateriaal aan te kopen. Ook voor de traiteur die de 400 maaltijden klaarmaakt, is het last minute aanpassen. Normaal gezien is het in buffetvorm of op een bord. Maar nu doen we alles in doosjes en we sluiten het mooi af om zeker geen risico's te nemen. Al is David vooral opgelucht dat de school niet de hele bestelling schrapt, zoals andere organisatoren dat wel al doen. Het grote deel was besteld, ja. Sommige dingen kosten afgezegd worden, maar niet alles natuurlijk. Hè. Dus dan is dat voor ons financieel een ramp. Hè. Ja, afhaalmaaltijd in plaats van een eetfestijn. Een goede oplossing volgens u? Ja, dat denk ik wel. En ik ben eigenlijk heel blij om dat te zien, dat mensen ook meteen daar creatieve oplossingen aan verbinden in plaats van daar alleen maar boos of teleurgesteld over te zijn. Wat ik ook zou kunnen begrijpen, want dit is echt niet prettig voor niemand. Maar als we dit virus echt willen goed bekampen, en dat hebben we geen keuze in, dan gaan we dit niet een paar dagen moeten doen, maar een aantal weken. Ja, en dan kunnen we daar maar beter goede oplossingen voor vinden. Innovatieve oplossingen, creatieve... Ja, dat het allemaal nog wat leefbaar is. Ja, ja. Nu, laten we het nog eens hebben over de scholen. Die blijven voorlopig open. Dat is, of waarom is dat zo? Kunt u dat nog eens goed zeggen? Ja, dat is een heel heikel onderwerp. Maar daar zijn heel veel meningen over gelanceerd, ook vandaag. Mm-hmm. Ook door collega-artsen. Nu, er is wel degelijk heel diep al over nagedacht. Onder andere door onze modellers en epidemiologen. Die hebben daar allerlei modellen op losgelaten en over nagedacht, getoetst met bestaande cijfers enzovoort. Het punt is eigenlijk, om te beginnen, wel weten we nog niet 100% exact wat de rol van kinderen in de drijvende, of dat zij werkelijk de drijvende kracht van deze epidemie zijn, dan wel of dat jongvolwassenen zijn of wat meer mensen van mijn leeftijd bijvoorbeeld. Dus daar is nog wat discussie over. Maar het punt is ook vooral, u moet in elke maatregel, in elke interventie, moet je zien dat de remedie niet erger is dan de kwaal. En daar zijn we ook heel erg bezorgd over. Want natuurlijk, zeker als je lagere schoolkinderen en kleuterschoolkinderen en tot op zekere hoogte ook middelbare school, als je die allemaal en masse thuis gaat zetten, nou, niet alleen gaan ze dan niet naar school, maar daar moet toch wel iemand ook... En dan komen ze bij de grootouders terecht. En dan mixen we oud en jong. En dat is nu net wat we willen voorkomen. Mm-hmm. Dus dat is een hele belangrijke overweging. Nu, er zijn wel een aantal landen waar het wel zo is, waar de scholen dicht zijn. Kan het zijn dat het bij ons ook zo ver komt? En wat is dan dat kantelpunt? Ja. Of wat maakt dan dat jullie advies zou zijn om toch de scholen te sluiten? Wel, want uit ervaring met vorige epidemies weten we wel dat zinvol kan zijn op een heel specifiek moment, want dat is ook een maatregel die je helemaal niet lang kan volhouden, om heel veel verschillende logistieke, organisatorische, educatieve maatregelen. Maar dan is dat echt helemaal op de piek, om de piek te vertragen bijvoorbeeld. Maar dat is absoluut nu niet aan de orde. Je moet dat echt doen op het juiste moment, op een moment dat zinvol is en dat draaglijk is en dat eigenlijk vooral voordelen heeft en zo weinig mogelijk nadelen. En dan kunnen we dat misschien wel voorbereiden door een alternatief voor die grootouders te beginnen op die manier. Ja. Nu, u had het over die piek en die piek vertragen. Tot slot, kunt u nog eens uitleggen waarom is het zo belangrijk om
te vermijden dat we die piek gaan krijgen. Wel, ja, u weet, ik werk ook in een ziekenhuis. Daar zien wij nu eigenlijk al verschillende patiënten binnenkomen. En dat gaat heel snel. En het gaat niet alleen over het absolute aantal, maar ook over de snelheid waarmee mensen binnenkomen. Waarbij wij op hele korte tijd geconfronteerd zijn met veel patiënten. We zien nu ook een grafiek. Het is dus die rode die we willen vermijden en liever de blauwe zien. Absoluut, ja. Want dus door die acute piek van uw epidemie wat af te platten, spreidt je het aantal gevallen wat meer in de tijd. Je gaat ze nog altijd wel hebben. En misschien zelfs op het einde van de rit een beetje meer. Maar dat is niet zo erg, zolang dat je eigenlijk dat geval na geval kan afwerken. Ja, want we hebben niet de capaciteit om die piek anders op te vangen. Heel concreet. Gaan de mensen niet kunnen behandelen. Die capaciteit gaan we dan moeten bijmaken. Maar dat is, en dat kan. Kunst en vliegwerk is natuurlijk altijd minder goed dan als we dat eigenlijk geconcentreerd, gecoördineerd kunnen doen. Dus dat is het hele belangrijke. We willen absoluut die piek afplatten. En dat kunnen we eigenlijk doen door overdracht te verminderen en door kwetsbare groepen van de minder kwetsbare te scheiden. Oké, dank u wel, dokter Vliegen, voor uw komst naar de studio. Sommige mensen zijn bezorgd dat de overheid strenge maatregelen zou nemen en zijn een voorraad eten aan het inslaan. Supermarkten verkopen 10 tot 15% meer de laatste dagen. Maar de sector benadrukt dat het absoluut niet nodig is om te hamsteren. De voorraad levensmiddelen in ons land is groot. Er is nergens een tekort, nu niet en ook niet in de toekomst. Het ziet er niet naar uit dat u een voorraad voor een lange tijd koopt, hè? Nee, een deel daarvan is eigenlijk voor vrijdag. Komen er kameraden komen nog iets drinken. En een deel daarvan is ook voor mijn vriendin. Die houdt een brunch op zondag. Dus we zijn niet speciaal aan het hamsteren of zo. De meeste mensen winkelen zoals ze dat altijd doen, enkele dagen vooruit. Toch blijken de supermarkten gemiddeld tot 15% meer te verkopen. Vooral in de afdeling droge voeding. Ja. Dus... En wat dan precies? Dingen die langer goed blijven. Pasta's, deegwaren sowieso... Ja, je kijkt naar een datum dat een beetje langer kan vers houden in de ijskast. Ja. Blijkbaar vullen veel mensen thuis hun voorraad aan pasta en wc-papier graag aan. Daar merkt de distributiesector een enorme stijging in de verkoop. Een aantal vriendinnen van mij kopen ook wel pasta en zo. Dat ze daar zeker van zijn en die maken nog spaghetti saus. Voor de zekerheid, ja. Ja, je weet maar nooit zeker. Een beetje voorbereiden op wat er misschien komt. Ja. Dat het wat moeilijker wordt om te gaan winkelen. Ja, inderdaad. Als je dat zo hoort van in Italië, dat er daar winkels toe gaan, dan beter voorbereid zijn zeker. Maar ook in Italië zijn de voedingswinkels niet gesloten. En hamsteren hier is absoluut niet nodig. De centrale distributiemagazijnen zijn tot de nok gevuld, zegt de sector. En als er al lege rekken in de winkels zijn, is dat vooral omdat het personeel ze niet snel genoeg bijgevuld krijgt. De gevolgen van een coronabesmetting zijn veel zwaarder voor ouderen. Zij lopen ook meer kans om te sterven aan het longvirus. In een rusthuis in de Brusselse gemeente Watermaal-Bosvoorde heeft het virus toegeslagen. 2 bewoners zijn besmet en van 7 anderen wordt gevreesd dat ook zij het virus hebben opgelopen. Maar het is nog wachten op de resultaten van hun tests. Gisteren werd de arts van dit woonzorgcentrum ter Kamere plots geconfronteerd met verschillende bewoners die griepsymptomen vertoonden. Diegenen die het ergst aan toe waren, werden meteen afgevoerd naar het ziekenhuis. 9 patiënten zijn dus gisteren gehospitaliseerd. Dus gisteren rond 11 uur 's avonds. En vandaag, om 16 uur, zijn er 2 die echt kritisch zijn voor het moment. Maar dan de 7 zijn stabiel en redelijk goed. 2 van die patiënten zijn ondertussen positief getest op het coronavirus. Van de 7 anderen zou er pas vanavond uitsluitsel zijn. Ondertussen wordt alles in het werk gesteld om de verdere verspreiding van het virus in het woonzorgcentrum in te dijken. Alles is op slot, dus eigenlijk de patiënten en het personeel kan van 1 verdiep niet naar het ander. Want dat is echt cruciaal eigenlijk. Want als we dus een aantal patiënten en eventueel personeelsleden laten in de verdiepen lopen, dan gaan we natuurlijk wel naar hogere cijfers van contaminatie. Vanmorgen had de Brusselse minister van Welzijn Maron via mail verklaard dat er 34 bewoners waren opgenomen in het ziekenhuis. Maar dat bleek dus niet juist te zijn. Daarop ontstond er paniek bij de families. Zeker nu die niet meer op bezoek mogen komen. Wij proberen zoveel mogelijk dus contact te houden met de families, dus eventueel via Skype. Vandaag hebben we enorm veel telefoontjes gehad van familieleden die effectief wel gehoord hebben dat er problemen waren. Dus ze waren in paniek. Dat is natuurlijk belangrijk dat contact er is met de familie. Voilà. Absoluut. Contact met familie is heel belangrijk.
Sinds gisteravond mag er in de rusthuizen geen bezoek meer binnen. Precies omdat ouderen minder weerstand hebben tegen het coronavirus. Er is veel begrip, maar ook ongerustheid bij familieleden en bezoekers. En voor wie wel nog binnen mag, gelden strikte regels. Overal in elk rusthuis. Moet je temperatuur meten en ook hebben je naam nodig? Ja. Iedereen die het rusthuis binnengaat, moet zijn temperatuur laten meten en zijn handen ontsmetten. Medewerkers, vaste vrijwilligers en mantelzorgers mogen binnen en worden nog eens herinnerd aan de hygiënische maatregelen. Ik gebruikte heel veel alcoholgel, waste mijn handen heel veel, handschoenen dragen. Nee, dat sowieso altijd. Ik ben mantelzorger, mijn broer ook, dus wij mogen binnen. En wat vindt u daarvan, van de maatregelen? Goed natuurlijk, hè. Dat is de zwakste groep ook. Hè. Ik ben akkoord dat gebeurt. Gewone bezoekers mogen niet binnen, zelfs niet wie regelmatig komt. De was of andere spullen blijven aan de balie. Ik kom hier alle dagen op bezoek. Ja? En ben je iemand specifiek of komt je helpen of zo? Nee, een broer, ja. Ik heb deze morgen gebeld met de vraag, kan ik dat even komen afgeven? Dat was geen probleem. Ja. Dus we gaan daar goed voor zorgen. Bij deze. Elk uur zijn we de situatie aan het bekijken. We krijgen heel veel praktische vragen van familie. Daarop proberen we zo snel mogelijk een duidelijk en eenduidig antwoord te geven. Het is eigenlijk opvolgen van minuut tot minuut. De bewoners krijgen het advies om het woonzorgcentrum niet te verlaten. De bezoekers maken zich daar zorgen over. Wat dat voor hem gaat geven, is moeilijk in te schatten. Omdat wij zijn de enigste die contact hebben met hem. We zijn momenteel aan het onderzoeken met onze ICT-dienst hoe we op grote schaal Skype-verbindingen met familieleden thuis kunnen op poten zetten. Wij gaan ook een initiatief nemen om telefonische contacten met bewoners absoluut mogelijk te maken. Het regent ook afgelastingen in de sportwereld. Wat gaat allemaal niet door? Of liever, wat gaat wel nog door? Dat lijstje is korter. U hoort het straks in het sportnieuws. Eerst naar de Verenigde Staten. Daar mogen vanaf overmorgen geen Europeanen meer binnen. Amerikaanse president Trump wijst met een beschuldigende vinger naar de Europese Unie. Die is volgens hem te laks geweest. En zo hebben Europeanen het virus binnengebracht in de Verenigde Staten. Momenteel zijn 1330 Amerikanen besmet met corona. 35 zijn eraan gestorven. Sinds begin deze week is het aantal Amerikaanse coronabesmettingen verdubbeld. In dit rusthuis in Seattle stierven maar liefst 21 patiënten aan het virus. President Trump stond onder toenemende druk om maatregelen te nemen. We will be suspending all travel from Europe to the United States for the next 30 days. The new rules will go into effect Friday at midnight. Vrijdag om middernacht in Washington, dat betekent zaterdagochtend 6 uur bij ons. En het geldt voor alle 26 Schengenlanden. Het Verenigd Koninkrijk en Ierland vallen er dus buiten. De verantwoordelijkheid voor de besmettingen in de Verenigde Staten legt president Trump bij de Europese Unie. The European Union failed to take the same precautions and restrict travel from China and other hotspots. As a result, a large number of new clusters in the United States were seeded by travelers from Europe. President Trump kreeg de voorbije dagen veel kritiek omdat hij weinig ondernam tegen het coronavirus. 2 weken geleden vond hij het nog politiek bedrog. Now the Democrats are politicizing the coronavirus. You know that, right? Coronavirus. And this is their new hoax. In een reactie op het inreisverbod benadrukt de Europese Unie dat de coronacrisis een internationale crisis is en dat je die niet kunt bedwingen met eenzijdige maatregelen. Björn Soenes, een Europeaan in de Verenigde Staten. Goedemiddag voor jou. Ja, het is een ongeziene maatregel die Trump neemt. Zelfs na 9-11, na de aanslag van 11 september 2001, was het zo erg niet.
Wel, het is inderdaad du jamais vu. Het is ongeveer het meest ingrijpende, meest radicale inreisverbod in de geschiedenis van de luchtvaartanalyse. Het gaat over 420 miljoen mensen die geraakt worden. Het gaat over heel veel landen. Het gaat over een heel radicaal inreisverbod. En het heeft meteen een schok veroorzaakt op de beurzen hier in Amerika. De luchtvaartaandelen zijn enorm gedaald en ondertussen staat er hier iemand naast mij te roepen en te schreeuwen. Maar kijk, dat is ook New York. Maar wat hij heeft gedaan, hij zegt Europa moet de blaam krijgen voor deze besmetting van het coronavirus. Maar natuurlijk, de besmetting is al in Amerika aangekomen. Het is nu wat ze noemen een binnenlandse infectie en dat moet bestreden worden. En die maatregelen worden nu niet genomen. Maar die maatregel, dat inreisverbod, heeft een enorme chaos en ontwrichting veroorzaakt in de hotelsector, in de luchtvaartsector en nog veel andere sectoren. En toch nog iets opmerkelijk ook over dat inreisverbod. Dat geldt niet voor het Verenigd Koninkrijk of Ierland. Waarom niet? Wel, het gaat over de Schengenlanden. En de Schengenlanden, dat is een genootschap van landen, voornamelijk Europese landen, EU-landen, in 1995 afgesloten, zo'n 25 jaar geleden, waar de interne grenscontroles werden afgevoerd. Geen identiteitscontroles, geen paspoortcontroles, vrij verkeer van goederen, verkeer, diensten. En dat maakt Donald Trump enorm ongerust. Hij zegt, daardoor is het virus kunnen verspreiden in Europa en daarom mogen de mensen die daar zijn geweest niet naar Amerika komen. En er zijn dus een aantal landen die niet tot Schengen behoren, zoals Groot-Brittannië, zoals Ierland en ook zoals Kroatië en Bulgarije. En die mensen mogen dus wel richting Amerika komen. Maar het gaat dus, zoals gezegd, Annelies, over 420 miljoen mensen en het veroorzaakt een enorme ontwrichting voor veel sectoren in de Amerikaanse industrie. Dat mag duidelijk zijn. Bedankt, Björn. En wij zijn eens gaan kijken op de luchthaven van Zaventem bij reizigers die klaar stonden om te vertrekken naar de Verenigde Staten. Het kon nog vandaag, maar velen hebben het niet gedaan omdat ze niet weten wanneer ze weer thuis zullen geraken. Deze vrienden hadden hun reis naar de Verenigde Staten toch anders voorgesteld. Hun vlucht vertrekt wel, maar of ze ook terug thuis geraken is nog niet zeker. We weten het op dit moment niet. Niemand kan ons eigenlijk ook deftig zeggen wat er gaat gebeuren. Mogen we terugkomen? Moeten we een andere maatschappij nemen? Ik denk dat ze het ook zelf niet weten eigenlijk op dit moment. Daar ben ik vrij zeker van, ja. Dus ja. Dus gaan we ons laten leiden door angst. Uiteindelijk besluiten ze om toch te vertrekken. Ook Nancy en haar dochter Stefanie wagen het erop om toch naar New York te gaan. Ons verblijf is vrij kort. Het is maar tot en met maandag. En ze zei, op 5 dagen tijd is de kans heel klein dat er een volledige lockdown zal zijn. Dus. Jullie hebben niet getwijfeld om te vertrekken vandaag? Nee, eigenlijk niet. Het is maar met hier dan toe te komen. Het was hier dat we beseffen van, oei, we geraken misschien niet terug. Andere reizigers nemen liever het zekere voor het onzekere en vertrekken niet. We hebben omgeboekt naar september. Omdat ze hebben geen enkele garantie dat we gaan terugraken. En dan om 30 dagen in Amerika te zitten, daar hebben we geen zin in. Dus helaas. We weten nog niet of dat we gaan terugbetaald worden, maar waarschijnlijk zou het geen probleem mogen zijn. Dus in principe kunnen we ofwel onze vlucht omboeken, op een ander moment ofwel terugbetaling. Voor vandaag zijn alle vluchten naar de VS vertrokken. Of iedereen ook even vlot terug thuis geraakt, is nog niet duidelijk. Riad Bari op de luchthaven van Zaventem. Goedenavond. Het is daar heel rustig achter jou zo te zien. Nu, in het verslag hadden we het gepraat met reizigers die vandaag zouden vertrekken of vertrokken zijn. Wat met reizen de komende weken? Wel, veel verwarring daarover vandaag, Annelies. En dat is ook niet abnormaal. Je hebt die aankondiging gehad in het midden van de nacht van de Amerikaanse president. En dan was het voor luchtvaartmaatschappij terug naar de tekentafel. Die moesten plots gaan kijken wie zit er allemaal in die vliegtuigen de komende weken. Zijn dat vooral Amerikanen of zijn dat mensen uit landen die de VS niet meer binnen mogen? Zo ja, wat doen we dan met die vluchten? Laten we die doorgaan of laten we die niet doorgaan? Wat met onze bemanning? Mag een Belgische bemanning van een Brussels Airlines vliegtuig nog wel de VS binnen?
Het was heel lang onduidelijk. Uiteindelijk deze namiddag hebben de Amerikaanse autoriteiten dan de officiële documenten opgestuurd waar zeg maar, ja, de echte regels in staan van wie het land nu echt in mag en niet. En bijvoorbeeld Brussels Airlines heeft dan besloten om de vlucht naar New York, hun dagelijkse vlucht daar, vanaf 14 maart te schrappen. En dat voor onbepaalde duur. Die vlucht gaat dus niet meer door. De vlucht naar Washington bijvoorbeeld, die zal wel nog gaan doorgaan. En je hoort bij Brussels Airlines, maar ook bij alle andere maatschappijen, dat passagiers die de komende weken op zo'n vlucht stonden, dat ze ofwel de maatschappijen moeten contacteren zelf, ofwel ook zelf zullen gecontacteerd worden. En dan zal je de optie krijgen om te herboeken of om je geld terug te vragen. Nu, dat voor de luchtvaartmaatschappijen. Wie er ook naar de tekentafel moest vandaag, dat zijn de reisagenten. Het is, ja, de lente komt eraan. New York is bijvoorbeeld een heel populaire bestemming voor heel wat Vlamingen. Dus ook die reisagenten moeten nu gaan bekijken wat gaan we met al die pakketreizen gaan doen. Een van die reisagenten in ons land is Connections. Zij hebben de komende weken maar liefst 5000 Belgen die naar New York alleen al zouden gaan vertrekken. Ook voor hen was vandaag een drukke dag. En collega Dominique de Graaf heeft er een verslag over gemaakt. We gaan ervan uit dat de airline op zich een full refund gaat toestaan. Maar we zitten natuurlijk vast met de hotelleveranciers, carrentals en alle excursies. Sorry. Zo'n 5000 reizigers van dit reisbureau zouden de komende weken naar de Verenigde Staten afreizen. Ze willen weten wat er nu gaat gebeuren met hun trip. Kan de reiziger zijn citytrip naar New York uitstellen naar de zomervakantie, naar de herfstvakantie of de kerstvakantie? Dat is vandaag perfect mogelijk. Al wie daartoe bereid is, is meteen geholpen. Reizigers die naar een andere bestemming willen uitwijken of die hun reis volledig zouden willen annuleren, daar moeten we jammer genoeg rekening houden met de antwoorden van de luchtvaartmaatschappijen, hoteliers en kijken welke maatregelen zij voorstellen. Voor de 30 april hebben we nog geen instructie klaar. En fait, ils ferment tous les vols jusqu'au 12 avril. Deze man vertrekt pas eind april, maar hij wil weten of het inreisverbod mogelijk verlengd zal worden. Dus we kunnen op dit moment nog geen rekening houden met de reizen die na 12 april zouden plaatsvinden. Daarvoor is het te vroeg. We gaan de situatie op de voet moeten volgen. Blanche, allez, je serais triste, très dégoûté, parce que c'est quand même mon rêve. Et je vais sûrement reporter ça. Au revoir. Ciao. Ja, die zal zijn droom wellicht moeten uitstellen. Nu, de klap voor de luchtvaartsector is enorm met zo'n inreisverbod. Kan je eens schetsen hoe groot is die schade momenteel? Wel, Annelies, we moeten opletten met grote verklaringen of grote woorden te gebruiken. Maar we kunnen wel absoluut zeggen dat dit een nachtmerrie is. Een absolute horror voor de internationale luchtvaart. Ze spreken zelf over de meest ongeziene financiële crisis in de sector in de moderne geschiedenis van de luchtvaart. En het is eigenlijk begonnen een aantal weken geleden in China met de uitbraak van dat virus. De luchtvaartmarkt is daar toen plots ingestort in een week tijd. Het virus is dan naar Europa gekomen via Italië. De vraag naar tickets is hier ook helemaal ingestort. Nu heb je dan nog eens een van de drukst bevlogen routes, de transatlantische route tussen de VS en Europa, die zo goed als op slot gaat. Dus de luchtvaartsector zegt, dit is echt wel een beetje te veel aan het worden. Vandaag hoorde ik zelfs dat KLM, een maatschappij, een kroonjuweel van de internationale luchtvaart, zegt, dit kan geen weken blijven duren of wij zullen forse financiële gevolgen gaan hebben. Als we naar ons eigen land kijken, Brussels Airlines bijvoorbeeld, hebben net aangekondigd een uur of twee geleden dat ze deze maand nog 35% van al hun vluchten gaan schrappen en vanaf april zelfs 45%. Dat is bijna de helft van de 250 dagelijkse vluchten hiervan op Zaventem die geschrapt gaan worden. Ze gaan ook technische gedeeltelijke werkloosheid gaan invoeren voor al hun personeel, zowel het vliegend personeel als het grondpersoneel. Ook lage kostenmaatschappij Ryanair gaat dat doen. Kortom, ik kan hier nog een half uur staan en elke maatschappij gaan opsommen die ongeziene maatregelen gaat nemen, omdat de situatie, Annelies, op dit moment voor de luchtvaart ook echt wel helaas ongezien is. Dankjewel, Riad, maar we gaan het inderdaad hierbij houden. En over financieel-economische schade gesproken. Door het coronavirus hebben de beurzen een van hun slechtste dagen ooit achter de rug. De Bel 20 deed het nog nooit zo slecht, met een verlies van 14%. En de Europese Centrale Bank die kan de financiële markten duidelijk niet kalmeren. Al van bij de start donderen de Europese en Aziatische beurzen naar beneden als reactie op het reisverbod voor Europeanen naar Amerika.
Maar in de loop van de dag worden de verliezen nog zwaarder. De maatregelen van de Europese Centrale Bank om de economie en de getroffen bedrijven te ondersteunen kunnen niet overtuigen. Ja, de ECB heeft wel degelijk goede maatregelen genomen. Met name, ze wil proberen om kredietschaarste te vermijden. Heel wat bedrijven gaan nu toch met cashflow-problemen zitten. Dat ze niet genoeg omzet halen vanwege de coronacrisis. En dus die hebben waarschijnlijk overbruggingskredieten nodig. En de ECB heeft precies maatregelen genomen die de banken toelaten om meer van dat soort kredieten te geven aan goedkope voorwaarden. Dus dat is heel positief. Maar de markten hebben er toch niet zo positief op gereageerd. De Bel 20, de kor van 20 belangrijkste aandelen in Brussel, verliest 14%. Dat is de slechtste dag ooit in het 30-jarig bestaan van de index. Ook Wall Street krijgt klappen en de beurs van Londen beleeft zijn slechtste dag sinds Black Monday, de zware beurscrash uit 1987. Na drie turbulente weken op de beurzen kunnen we ook nu spreken van een crash. Er is een crash, misschien in één keer. Het is een soort van salami-crash in verschillende stukjes, maar het zijn wel altijd flinke bewegingen naar beneden. Bel 20 staat nu al meer dan 30% onder het hoogtepunt en ook de meeste andere beurzen zijn meer dan 25% naar beneden gegaan. Dat is toch wel echt een duidelijke, sterke correctie op heel korte tijd. Michel van Drogenbroek, nog een woordje uitleg hierbij. Ja, het woord crash is gevallen, dan denk ik dat is een beursdag die in de geschiedenisboeken gaat komen. Ja, deze periode zal op vele vlakken in geschiedenisboeken komen, maar inderdaad ook op vlak van beurzen. En 12 maart 2020 kan meteen naast 19 oktober 1987 gezet worden, die Black Monday. De grootste beurscrash tot nu toe. Aan dat niveau zitten we. En zitten we zelfs boven hier in Brussel. En dat na dagen, weken al van zeer zware terugvallen op die beurzen. Ik denk dat alle zware woorden, superlatieven, de voorbije dagen al gebruikt zijn. Dus ja, van vandaag moet je zeggen, dit is gewoon en ongezien en zelfs onwaarschijnlijk ongezien, omdat het aan niveaus naar beneden dondert dat we zelfs met de financiële crisis niet zagen. En onwaarschijnlijk omdat er een complete paniek is voor alle aandelen, maar vooral ook voor luchtvaartaandelen, waar we Riaad net over hoorden, maar ook bijvoorbeeld banken doen het barbaar slecht. Allemaal dus, want dat zijn aandelen, maar de onderliggende factor die meespeelt is natuurlijk de complete ongerustheid, paniek moet je bijna zeggen, van wat de economische gevolgen zullen zijn nu, maar ook op lange termijn, als dat virus misschien zelf al lang verdwenen is. Klinkt allemaal niet geruststellend. De Europese Centrale Bank die is vandaag wel op de proppen gekomen. Wat doen zij? Ja, het belangrijkste instrument van een centrale bank is de rente. Het probleem is dat die bij ons nog altijd op 0% ligt, na de vorige crisis van 12 jaar geleden. Die is dus niet verlaagd. Er is wel beslist om 120 miljard euro de komende maanden in de Europese economie te pompen. En vooral ook, en dat is toch niet onbelangrijk, om banken echt aan te moedigen om bedrijven, sectoren die in moeilijkheden zijn, ik denk dat de luchtvaart daar wel bij hoort, de luchtvaartbedrijven, om die bij te springen, om die te financieren. En banken kunnen daarom gratis, zelfs tegen een negatieve rente, geld lenen bij de Europese Centrale Bank. En zal dat voldoende zijn, denk je? Aan de eerste reacties te zien niet, want de beurzen deden het al slecht vanmorgen en vanmiddag. Nu, op het moment dat de Europese Centrale Bank die beslissing bekend maakte, zijn die beurzen verder naar beneden gedonderd. Dus beleggers en misschien ook bedrijven hadden meer verwacht. Maar, zei de topvrouw van de Europese Centrale Bank, Christine Lagarde, het is niet alleen aan de Centrale Bank, het is vooral ook aan de regeringen om via hun begrotingsbeleid de komende maanden en jaren die economie te steunen. You know, I think it is clear to all of us that the economies of the world and certainly the economies of the euro area are facing a major shock. First and foremost, and on the front line in our analysis of the situation, are the fiscal authorities. Ja, dat was dus de Europese Centrale Bank. De Amerikaanse Centrale Bank die heeft net bekendgemaakt dat ze 1500 miljard dollar, dat is 1340 miljard euro, in de Amerikaanse economie pompt. Een bazooka vergeleken bijna met het waterpistooltje van de Europese Centrale Bank. Maar dan nog, zelfs dat helpt de Amerikaanse beurzen niet. Ook die donderen ondanks die mededeling achteruit. Ja, zien hoe dat afloopt. Dank je wel, Michel. Geen enkel Europees land is zo zwaar getroffen door corona als Italië. Daar zijn er nu 15.000 besmettingen en al meer dan 1.000 doden. Er geldt sinds begin deze week al een strikte quarantaine voor heel het land. En nu komt daar nog bij dat alle winkels, bars en restaurants dicht moeten. Alleen supermarkten en apotheken mogen open blijven. Maar ora disponiamo anche la chiusura di tutte le attività commerciali, di vendita al dettaglio, ad eccezione dei negozi di generi alimentari, di prima necessità, delle farmacie e delle parafarmacie. Nessuna corsa, attenzione,
non è necessario fare nessuna corsa quindi per acquistare cibo nei supermercati. Chiudiamo però negozi, bar, pub, ristoranti, lasciando la possibilità di fare consegne a domicilio. Een zichtbaar vermoeide premier Conte scherpte gisteravond late maatregelen in Italië nog verder aan. Politie in Rome controleert intussen of bars en restaurants wel degelijk gesloten zijn. Na China is er wereldwijd geen enkel land zo zwaar getroffen door de coronacrisis als Italië. Het aantal besmettingen loopt er snel op, net als het aantal doden. In Italië gaat dus bijna alles op slot, behalve banken, voedingswinkels en apothekers. Stiamo scrivendo il cartello per far capire che siamo aperti, ma ci devono suonare per essere serviti tramite lo sportellino. E quindi mettiamo subito in pratica. Dit zijn dan weer beelden van de grens tussen Italië en Slovenië. Alleen wie een recent doktersattest heeft dat hij niet ziek is, mag nog doorrijden naar Slovenië. Ook Zwitserland en Oostenrijk voerden intussen controles uit aan de Italiaanse grens. In Rome sluit een van de twee luchthavens. De andere draait op een lager pitje, nu de meeste luchtvaartmaatschappijen vluchten van en naar Italië annuleren. We hebben het in dit journaal uitvoerig over corona gehad, maar u heeft misschien nog vragen. En straks gaan we op één zoveel mogelijk van die vragen beantwoorden in het programma vandaag. En voor de gelegenheid zit collega Wim de Vilder naast Danira. Wim, vertel eens, wat is precies de bedoeling? Wel, de situatie evolueert heel snel voor iedereen van ons, maar we gaan toch proberen om zoveel mogelijk vragen te beantwoorden en heldere informatie te verschaffen, die informatie die we hebben op dit ogenblik. Op basisvragen, zoals daar nog altijd zijn, behoor ik tot de risicogroep wanneer ik astma heb, wanneer ik zwanger ben, maar ook op heel actuele vragen, bijvoorbeeld zoals hoe organiseer ik thuis een quarantaine wanneer een gezinslid ziek is geworden en mag ik mijn kinderen nog naar de scouts of de giro sturen? En hoeveel vragen zijn er al binnengekomen? Wel, op onze website en onze app van VRT Nieuws staat de teller op dit moment op iets van een 2750, 2800 vragen. We doen ons best natuurlijk om zoveel mogelijk van die vragen te beantwoorden rond het medische. Het economische natuurlijk, want we zien vandaag dat er heel veel gevolgen ook zullen zijn voor de economie. En ook, verandert dit, wat we nu meemaken, onze samenleving voorgoed of niet? Is er zoiets als een tijdperk voor en na corona? Onder meer met viroloog Mark van Rans in de studio, maar ook met Paul de Grauwe, met Dirk de Wachter, met een burgemeester en zo meer. Om 10:15 op 1 is dat. Ja, alles wat u wilde weten over corona. Bedankt, Wim. En wij hebben ook nog een klein beetje nieuws los van corona. Brugge eert schilder Jan van Eyck de komende maanden met een tentoonstelling en met wandelingen door de stad. En we nemen u mee straks na het sportnieuws. Maar dat sportnieuws, Katrien, gaat ook weer over corona, want dat heeft een grote invloed ook op de sportwereld. Ja, een golf van annuleringen vandaag in het buitenland en bij ons. In Vlaanderen worden de sportevenementen met publiek afgelast. Zeker tot 31 maart. Dat is het resultaat van een overleg tussen Vlaamse minister van Sport Ben Weitz en de sportfederaties. In het profvoetbal gaan de meeste matchen dit weekend door, maar dan achter gesloten deuren. Over de profkoersen van de komende weken is er wel nog grote onduidelijkheid. Alle neuzen in dezelfde richting krijgen. Dat is de bedoeling van de Vlaamse minister van Sport, Ben Weitz. Daarom nodigt hij de topmensen van de belangrijkste Belgische sportbonden uit. En dat levert resultaat op. Ik heb iedereen samengeroepen in de hoop om namens de sportsector in zijn totaliteit, wat Vlaanderen betreft, een standpunt in te nemen naar aanleiding van het coronavirus. En dat standpunt is vrij vlot ingenomen, namelijk dat wij zelf onze verantwoordelijkheid nemen en proactief overgaan tot de afgelasting van alle publieksbijeenkomsten van sportieve aard, van sportactiviteiten, minstens tot en met 31 maart. De komende 3 weken mogen er dus geen sportwedstrijden doorgaan waarbij publiek aanwezig is. Dat betekent dat bijvoorbeeld dit weekend er gevoetbald zal worden achter gesloten deuren, maar wielerwedstrijden ja, zonder publiek, dan moet je heel het parcours al gaan afsluiten. Dat wordt onmogelijk, dus inderdaad zonder wielerwedstrijden. Dat lijkt duidelijk. Populaire wedstrijden zoals Gent-Wevelgem of de E3 Harelbeke zullen dit jaar niet gereden worden. Maar blijkbaar is toch niet iedereen het daarmee eens. De Belgische wielerbond wil de handdoek nog niet in de ring gooien.
later deze namiddag of in de vooravond wordt verwacht dat de federale regering een noodplan gaat afkondigen. En wij wachten op de inhoud van dat noodplan. En afhankelijk van de dingen die daarin staan, gaan wij ons standpunt bepalen. Gaan de Vlaamse koersen door of niet? Maarten van Gramberen, over de situatie in het wielrennen, wat weten we nu eigenlijk al? Wel, de stand van zaken, Katrien, is dat het eigenlijk complete chaos is in de koers. Eerst was er dat nieuws dat er geen wedstrijden zouden gereden worden tot eind maart liever. Maar toen zei de wielerbond van, hey, wij hebben eigenlijk nog niks beslist. Wij wachten op duidelijke richtlijnen van de federale overheid. Maar omdat die federale overheid niet echt met een sterk signaal kwam, hebben een aantal lokale besturen dan maar zelf iets beslist. De burgemeesters van de Vlaamse Ardennen bijvoorbeeld, die hebben gezegd van, kijk, er kunnen geen activiteiten plaatsvinden op ons grondgebied tot en met einde maart en laat die Vlaamse Ardennen nu net het zwaartepunt vormen van een pak van die Vlaamse voorjaarskoersen. We hebben ook een aantal organisatoren gebeld. En wat zeggen die organisatoren? Wij wachten ook nog altijd op duidelijke richtlijnen van de bevoegde overheden. Dus het is een beetje chaos-troef. Wat wel al zeker is, is dat morgen in West-Vlaanderen de burgemeesters zullen samenkomen, samen met de gouverneur. En zij zullen beslissen over de West-Vlaamse koersen. Onder meer Gent-Wevelgem. Gent-Wevelgem start in Ieper, nota bene, dit seizoen, als die koers tenminste gereden wordt. En de renners zelf dan, wel, ja, die worden zoals altijd niet gehoord. Die hebben eigenlijk niks te zeggen, maar het leeft natuurlijk wel in de koers. Dat hebben we gemerkt aan de start van de vijfde etappe in Paris-Nice, want die Franse rittenkoers die wordt wel nog altijd gereden. In mijn opinie zijn eigenlijk de organisatoren gaan nooit de beslissing nemen, omdat dat voor hen natuurlijk een financiële kater is. En dat maakt het natuurlijk voor ons ook alleen maar moeilijker, maar je kunt die organisatoren niet met de vinger wijzen, denk ik. En ik denk dat zij gewoon zo lang mogelijk wachten op de overheidsinstanties. En dat vertraagt natuurlijk of geeft meer onzekerheid. Ik denk dat iedereen er wel begrip voor heeft. Dat is iets wat misschien wel groter is dan de koers. De vraag is natuurlijk of dat we ook niet mogen overslaan natuurlijk in blinde paniek. Maar het is natuurlijk ook wel belangrijk dat de volksgezondheid dat die wel primeert natuurlijk. Het is heel raar, het is heel vervelend. We weten gewoon niet wat eraan komt. Dus dat is echt wel ambetant. En, ja. Je denkt een beetje aan doemscenario's van als het afgelast wordt, dan heb je echt niets meer hè, voor een heel lange tijd. Eigenlijk is het meer belangrijk de reden waarom. Het zou mooi zijn als het normale leven een beetje kan doorgaan. Gezond. Wie zelf graag als liefhebber de fiets opstapt om in groep over klassieke parcoursen te rijden, zal dat voorlopig niet kunnen doen. De tochten voor wielertoeristen die verbonden zijn aan de Grote Vlaamse voorjaarswedstrijden worden uitgesteld. De Ronde van Vlaanderen voor wielertoeristen, die zou plaats hebben op 4 april, één dag voor de echte ronde, is een van die uitgestelde races. Vorig jaar kwamen daar nog 16.000 sportievelingen op af. En dat dokkeren over de kasseien gaat nu dus niet door. In Parijs-Nice, daar wordt er wel nog gekoerst. Daar heeft de Italiaan Nicolo Bonifacio de vijfde en langste etappe gewonnen. De Sloveen Jan Tratnik blijft als enige over voorin als hij zijn laatste vroege medevluchter Goujard zomaar uit het wiel rijdt. Tratnik, die dan al 215 kilometer in de aanval is, moet het nog 7 kilometer volhouden tegen een aanstormend peloton. En uiteindelijk ligt de aankomst voor Tratnik 50 meter te ver. Het is Nicolo Bonifacio die de zege pakt. De Italiaan verslaat Garcia Cortina en Peter Sagan. De Duitser Schachmann blijft leider. Van de koers gaan we naar ons voetbal. Ook daar heeft de strijd tegen het coronavirus grote gevolgen. Zoals gezegd worden de matchen van dit weekend in eerste klasse A gespeeld zonder publiek. Op één duel na, Beveren-Gent. Die wedstrijd wordt uitgesteld. Net als de promotiematch in eerste klasse B tussen OHL en Beerschot. Uitstel is er ook voor de finale van de beker van België. Nadat eerder al onze buurlanden beslisten om wedstrijden uit te stellen of zonder publiek te spelen, volgt nu ook ons profvoetbal dat voorbeeld. Wel, wij ontvingen eergisteren net als iedereen de nieuwe richtlijnen die aangaven dat wedstrijden in openlucht konden blijven gespeeld worden.
Maar we hadden gisteren contact en overleg met experten. En we hebben na rijberaad toch besloten om zelf die extra stap te gaan zetten. Dus op dit ogenblik is het eigenlijk een gezamenlijk probleem. En wij moeten ook onze verantwoordelijkheid nemen. De laatste speeldag van eerste klasse A wordt nog afgewerkt, maar zonder publiek. Behalve Waasland-Beveren A Gent. Die wedstrijd is intussen verboden door de burgemeester. Zijn Leuvense collega besliste dat de terugmatch van de promotiefinale van 1B tussen OH Leuven en Beerschot, die zaterdag ook zonder publiek zou gespeeld worden, wordt uitgesteld. Ik krijg van mijn politiediensten, veiligheidsdiensten, heldere, duidelijke informatie dat er grote groepen supporters zouden komen afgezakt. Niet alleen van OHL, maar ook van Beerschot, naar en rond het stadion. Dat gaat ongetwijfeld leiden tot schermutselingen in tijden van corona, waarin dat we nu echt wel maatregelen moeten nemen om samenscholing, om grote bijeenkomsten te vermijden. Ja, ook dat speelt natuurlijk mee. Voor de uitgestelde bekerfinale tussen Club Brugge en Antwerpen is er nog geen nieuwe datum. Een schrapping van de play-offs is voorlopig niet aan de orde. We zien de situatie evolueert van dag tot dag. De waarheid van vandaag is niet die van morgen. Wij zijn in contact met alle bevoegde en relevante diensten en experten. Wij volgen de situatie op de voet. Wij maken ons klaar voor elk scenario, maar we gaan nu niet op de feiten vooruitlopen. De jeugd- en amateurwedstrijden van het veld, zaal en minivoetbal zijn afgelast, net als de trainingen, en dat tot en met 31 maart. In de hele wereld heeft het voetbal te lijden onder het coronavirus. De spelers van Real Madrid, die van Juventus en die van Inter Milaan, onder wie Romelu Lukaku, zijn in quarantaine geplaatst na positieve testen. Een voetballer van Juve en een speler van de basketbalploeg van Real Madrid hebben corona opgelopen. Zondag vierde Daniele Rugani samen met zijn ploegmaat de overwinning tegen Inter. Maar vandaag valt er nog weinig te vieren. Hij is besmet met het coronavirus en moet nu 2 weken in quarantaine. Net als alle personen waarmee hij in contact kwam. Ook zijn ploegmaat zoals Cristiano Ronaldo. Die zit ondertussen in zijn geboorteland Portugal en komt nog niet meteen terug. Want in Italië is de competitie stilgelegd. Voorlopig ook geen voetbal voor Romelu Lukaku. Hij speelde dit weekend met Inter tegen Juventus, dus worden er geen risico's genomen. Alle sportieve activiteiten worden stopgezet, zo luidt het bij Inter. Geen wedstrijden en geen trainingen dus. Lukaku en zijn ploegmaats moeten zeker 2 weken thuis blijven. Thibaut Courtois en Eden Hazard zijn beiden geblesseerd, maar ook hun ploegmaats van Real Madrid zullen een tijdje niet op het voetbalveld staan. Nadat een speler van het basketteam van Real Madrid positief heeft getest op het coronavirus, zijn zowel de basketbal als de voetbalploeg van Real in quarantaine geplaatst. Beide ploegen delen dezelfde faciliteiten. De topper in de Champions League van volgende week tussen Real Madrid en het Manchester City van Kevin De Bruyne zal dus voorlopig niet gespeeld kunnen worden. En of de Rode Duivels in de zomer een EK kunnen spelen, wordt ook steeds twijfelachtiger. Volgens de Franse krant L'Équipe zal de UEFA dinsdag bekendmaken dat het EK uitgesteld wordt naar 2021. Over naar sportief voetbalnieuws. In de Champions League ligt de titelverdediger eruit, Liverpool. De Reds zijn in de 8e finales uitgeschakeld door Atletico Madrid. Nadat ze de heenmatch in Madrid al met 1-0 hadden verloren, gingen de Reds op eind. En dat was toch wat sportief nieuws na al die berichten over afgelastingen. Dankjewel, Katrien. En ook ik had nog wat nieuws beloofd dat niet over het coronavirus gaat. Het gaat over schilder Jan van Eyck, die dit hele jaar in de belangstelling staat. Er is de grote Van Eyck-tentoonstelling in Gent, maar de kunstenaar woonde en werkte in Brugge. En daar loopt een kleine, intieme tentoonstelling en zijn er stadswandelingen. Toeschouwers krijgen niet genoeg van Van Eyck. Ook in Brugge, waar het Groeningen Museum een tentoonstelling bouwde rond 2 eigen werken. Dit is Margaretha, zijn vrouw. Uniek, want niet-adellijke vrouwen werden in die tijd nog niet geportretteerd. Maar hij maakt ze ook niet mooier dan ze was, denk ik. Ten eerste weten we het niet. Hè? En ten tweede is Van Eyck daar gewoon een obsessieve realist die gewoon de goddelijke schepping zo toont als hij die ziet.
Bij de Madonna van de Vrome Kanunnik van der Palen, de opdrachtgever, kan je letterlijk in het werk duiken. Daar vind je ook de schilder zelf. Werkelijk alle details hebben een diepere betekenis. Hij had een gebedsboek in zijn hand en hij had een bril in zijn hand. Dat is een ingenieuze manier om aan de toeschouwer te laten weten, oké, die man is met introspectie bezig. Van Eyck kwam in 1430 in het rijke Brugge wonen om er hofschilder te worden. Een stadswandeling leidt ons letterlijk in zijn voetsporen. Langs het stadhuis waar hij de beelden beschilderde. En we kunnen ook lezen in de Brugse stadsrekeningen hoe die beelden beschilderd werden hier ter plaatse op een stelling met de nodige zeildoeken om de schilder het schilderen of het beschilderen zo makkelijk mogelijk te maken. We komen in het schilderskwartier waar ooit zijn huis met atelier stond. En vanuit deze haven trok de artiest de wijde wereld in om altijd weer terug te keren. Van hieruit heeft hij gewerkt, heeft hier gewoond, geleefd en is hier ook gestorven en begraven. Een echte Bruggeling dus. Vannacht komen er opklaringen, maar later wel weer kans op een bui. Minimaal tussen 0 en 6 graden. Morgen wordt het wisselvallig weer. Zonwolken en maartse buien. We halen zo'n 10 graden. We hadden een goed gevuld journaal vanavond omdat we u goed willen informeren over maatregelen rond de uitbraak van het coronavirus. We zijn daarom wat uitgelopen in tijd, maar dat heeft geen invloed op de programma's die gepland staan op 1 vanavond. Ze starten alleen wat later. Intussen is het vooral wachten of er een nationaal rampenplan komt en welke nieuwe maatregelen er komen in de strijd tegen dat coronavirus. Hou het gezond, zou ik zeggen, en tot morgen. In het licht van de evolutie van de situatie op het terrein is het zeker niet uitgesloten dat er bijkomende maatregelen moeten worden genomen. Het is duidelijk dat we nu in een andere fase zijn dan een aantal dagen geleden. Dus als we hier succes willen boeken, en dat succes is eigenlijk het verspreiden van de verdere overdracht van dat virus in de gemeenschap te verminderen, dan moeten we dat eigenlijk met z'n allen doen, met een voldoende groot aantal mensen en in allerlei sectoren. En nu is dus wachten op die beslissing of we effectief overgaan naar het Nationaal Federaal Rampenplan. Met de VRT Nieuws-app heb je altijd betrouwbaar nieuws op zak. Download nu gratis onze app.